We gaan gruthandelen in staal en buizen. Wij keepje internationaal van de hele brood en wij zetten dat in Nederland weer uit. En dat doen we vanuit Snits, vanuit dus hele grote half. Wij zijn aardig Friesk. De basis van het bedrijf is echt een Frieske regionale gruthandel. Langzamerhand hebben we landelijke handelaar. Maar een heel groot part van onze klanten, een heel groot percentage van onze omzet komt nog altijd uit Friesland. In ons bedrijf hebben we dan een heel soort Fries praten. Het is zelfs ook nog zo dat wanneer het de meesten bij ons aangenomen worden, dan willen eigenlijk ik als eis stelt dat ze in ieder geval goed Fries praten kunnen. En dat is met name ook omdat een heel soort klanten van u die stellen het echt op prijs dat er dus Fries praten wordt. De klant die hoeft zich net in al die hoeken te manoeuvreren om te vragen wat ze willen. Wij begrijpen direct en dat is voor hunzelf ook makkelijker in hun eigen taal. Maar ik denk het orenpunt is, ja, het is natuurlijk officiële Tweede Rijkstaal. Het is een mooie taal, we hadden het hier in Friesland. Dus we moeten er ook zuinig op hebben. Mijn paake die wie er altijd al mee bezig, want toen weer het hier alleen nog maar in de provincie. En toen kwam mijn heid erin en nou ja, toen moest dat eerst, moest ik al uit het buitenland komen, uit Duitsland. En toen had mijn paake die zei van, nou jong, ik vind het allemaal prachtig, maar kan die lui net gewoon allemaal Sneekers praten? Dus daar zit het er al heel lang in, de taal, de Dauma's taal. Volgend jaar dan is het 2018, net alleen de culturele hoofdstad, maar ik bij u een groot feest. En we hebben contact met het Tresor over de oude gegevens en de geschiedenis. En daarnaast is de Frieske Academie, ik ben 2 maanden van de Frieske Academie, bezig met de hele bedrijfsgeschiedenis. Dus en de familiegeschiedenis en de hele bedrijfsgeschiedenis. Dus dan zie ik weer dat er toch weer een verband is met Friesland, de Friese organisaties en de hele geschiedenis.